Dit is hem dan. De Starbreeze, onderwijs van Amsterdam naar Stockholm, leidt het cruiseschip aan zo'n uren aan in Haas. Dat kind maat op een speciale steger, geschikt voor cruiseskippen. Die had haast 3 miljoen euro kosten. Het is voor het eerst dat zo'n groot schip de stad aandocht. Doet de 200 gasten van de Starbreeze snij van de steger richting de binnenstad gaan, konden ze alleen te lenen in de horeca. De winkels waren dicht. Dat had de aandacht van het college van burgemeester en wethouders. Misschien moeten we toch proberen met de ondernemers nog wat meer gezamenlijk een beleid te ontwikkelen dat er wat meer winkels open zijn. En nu was de horeca dus open. Er waren ook een aantal ondernemers in het entrepotgebouw met kramen. Dus dat was wel in orde. Maar ja, dit was zondag natuurlijk. En zondag dan is niet iedereen open. Kunnen we ook niet afdwingen. Dat is vrij ondernemerschap. De ondernemingsvereniging onderzoekt het op het stuit hoe de winkels in Haas beter inspelen kunnen op de komst van de cruiseskippen. Er wordt samen met de ondernemers gekeken welke wensen en behoeften er zijn en hoe we daar in gezamenlijkheid goed op in kunnen spelen. Mogelijk hoort openstelling van de winkels op tijden dat deze gesloten zijn daar dan ook bij. Nee, de Starbreeze komen er dit hier nog 1 of 2 van zulke grote cruiseskippen naar Haas. Vervolgens hier binnen er ook al een aantal tassissings.